Hartelijk welkom bij het inpakken van de Maak het met Miranda workshop doos nummer 12 voor de veiling. Die eindigt op 21 juli 2023 om 6 uur. We gaan inpakken workshop doos nummer 12. Wat is dat nou voor doos? Nou, dat is een brievenbuspakketje. Dus dat past door de brievenbus, welke ik met een startprijs van 10 euro veil. Ik heb 20 doosjes. Dit is doosje nummer 12. In de doosjes zit in de basis hetzelfde voor 4 verschillende workshops, welke op 6, 13, 20 en 27 augustus 2023 gegeven gaan worden en daarna natuurlijk ook nog terug te kijken zijn. Nou, de veiling duurt tot 21 juli 2023 6 uur en in het koffieleutje van 7 uur van 21 juli maak ik bekend, gaan we samen uitzoeken wie per pakketje de hoogste bieder is. Nou, in de opmerkingen onder deze video kan je een bieding plaatsen. En in de beschrijving van deze video vind je meer informatie en de link naar alle 19 andere doosjes. Voor het geval je denkt van nou, dit doosje staat al op 17 euro. Ik ga kijken of dat er nog eentje goedkoper is. Dat je een lagere bieding uit kan brengen dan 17 euro. Bijvoorbeeld, ik noem maar wat. Nou, dit is doosje nummer 12 en we gaan het inpakken. Ik heb er al in zitten. Een gimpvork. Daar hoort een kaartje bij in dit geval. En die steek ik erbij. Een gimpvork. Ik heb hem uit elkaar gehaald. Dat kan ook, hè. Daar is hij voor gemaakt. Want als hij heel erin gaat, dan is het geen brievenbuspost, dan wordt het pakketpost om hetzelfde te versturen. Dus ik heb hem uit elkaar gehaald, want dan past het. Deze workshop gimpen gaan we geven op 27 augustus 2023. Dus die zit in de doos. Wat ook in de doos komt en wat wel leuk is, is een stukje stramien. Stramien, daar gaan we ook een workshop mee geven. En die workshop die doen we op 6 augustus 2023. Natuurlijk heb je daar nog meer bij nodig, maar daarvan weet ik zeker dat je dat in huis hebt. En tegen die tijd lees je dat ook in de beschrijving van de video. Of als je die video terugkijkt, dan lees je dat ook in de beschrijving. Nou, dus voor 2 workshops zit het er al in. We hebben nog een derde workshop en dat is de workshop van 20 augustus. En daarin gaan we iets doen met deze oude wasknijpers. Ze gaan ook in de doos. Ze wordt een beetje passen en meten, maar ik wil zoveel mogelijk in de doos hebben. Omdat het een brievenbuspakje is en dat vind ik leuk. En dan, dat zijn 3 workshops in de doos voor dat tientje. Wat je er ook bij krijgt. En overal staan of prijsjes omheen. Of nou, dit is iets anders geweest, want die dingen zijn niet uit deze tijd. Maar Frivoliet of Frivolité schuitjes. Een setje. En daar gaan we een workshop mee doen op 13 augustus. Dus materiaal voor 4 workshopjes. Maar ik heb nog ruimte in de doos. Dus je krijgt er nog meer bij. Wat geen ruimte in neemt is zijn labeltjes. Er zit een rondje in. Daar kan je uitdrukken. En dan draad je er doorheen. En dan kan je het ergens aan vastmaken. Handmade. Wat je ook krijgt zijn een paar DMC borduurgaren flosjes. Heel oud, maar zoals dat DMC garen betaamt, dat is nog fantastische kwaliteit. Het is nog splinternieuw, maar dan al van heel lang geleden. Die krijg je er ook bij. Die kan je bijvoorbeeld gebruiken bij de workshop van de poppetjes. Of de poppetjes, de wasknijpers. Tadaa, zie, ik had het vanmorgen tijdens de live al over. Ik verraad altijd van alles. Wat je er ook extra bij krijgt, zijn 8 nieuwe haaknaalden. Ze zijn splinternieuw, eerlijk waar, maar ik heb ze uit de verpakking gehaald. Omdat anders dan was het pakketpost, alleen maar door de verpakking. Dus ik heb de verpakking, die zit hier bij het oud papier en bij het plastic afval. En deze gaan erin. Hier is wat mee, namelijk, ze zijn van kunststof. Dus ze mogen volgens mij mee in het vliegtuig. Want je kan ze zo afbreken als je er iemand dat poep mee wil doen. En ze zouden lichtgevend zijn. Maar ik kan je garanderen voor 99,99999% als ze het niet doen. Of heel even. Maar dat maakt niet uit. Ben je nou thuis je favoriete haaknaald kwijt? Is het altijd fijn om een nieuwe set in huis te hebben. Zodat je door kan met je werkje. Die gaan er ook in.
8 nieuwe haaknaalden van 2,5 tot 6 mm. Je krijgt een hele berg breivisjes. Ook voor de haaksterren of voor de weeffanaten. Met zo'n kinderweefgetouw kan je daar perfect mee weven. Met patroontjes. En met breien en met haken. Nou ja, met dingen waarbij je verschillende kleurtjes gebruikt, zijn ze hartstikke handig. Wat je ook krijgt zijn de naaiklipjes. De welbekende naaiklipjes. Daarmee kan je van alles klippen. Nee, klippen is knippen in het buitenland. Vastklippen. Ze zijn echt super sterk. Het is handig voor het naaien. Maar je kan er ook, als je aan het lijmen bent, dat je dingetjes op elkaar moet houden. Of gewoon een paar papiertjes bij elkaar. Of de chipszak als die nog niet leeg is. Of... Zat iemand te klappen? Daar krijg je ook een hele berg van. Oh ja, je krijgt nog een grote speld. Voor als je bijvoorbeeld bij het breien je halsteken ergens even apart moet zetten. Of als je je favoriete steekmarkeerders gewoon leuk ergens aan wil hangen. Dat krijg je er ook nog bij. En dan om het doosje vol te maken. En zo meteen nog zien dicht te krijgen, krijg je er ook nog een paar kabelnaalden bij. Kabelnaalden. Dat is niks meer, en het hoeft helemaal niet dunner of dikker te zijn. Dat is niks meer dan een naald met een bochtje erin. Daar gaan we het wel een keertje over hebben. Voorbij het breien, super handig. Nou, je ziet een hoop is geprijsd. Ik heb het ook allemaal betaald. Niet allemaal, er zitten ook erfenisdingetjes bij. Maar inclusief verzendkosten bieden vanaf een tientje. Nou begint de grootste uitdaging. Dichtmaken zonder dat hij te dik wordt. Je moet er wat voor over hebben, hè, om een paar euro verzendkosten te besparen. Oh, hier gaat iets wat waarom gaat hier niet goed? Je moet er wat voor over hebben, een paar euro verzendkosten te besparen. Helemaal perfecto. Helemaal perfecto. Nergens te dik. Joehoe. Dan hebben we dit weer. Even kijken. Oh, we drukken hem natuurlijk precies net dicht. Even kijken, waar zijn we gebleven? Dus dit is doos nummer 12. En zeg je van, nou... Lijkt me hartstikke leuk om met die workshops mee te doen. Nou, dat kan je dus bieden. Zeg nou van, nou, ik heb het allemaal wel in huis. Dat is ook leuk. En zeg nou van, nou, ik heb er helemaal geen zin in. Ik heb het niet en het maakt niet uit. Dan ben je ook welkom, hè, op die data. Dat, het is gewoon een keertje. 20 mensen kunnen in ieder geval met een paar dingetjes meedoen. En ik heb een soort van opruiming in mijn huis. En... Ja, het eet geen brood, zeggen we altijd. Maar nou wordt er wat mee gedaan. En dat vind ik dan weer hartstikke leuk. Nou, dus dat. Zo, dit was doosje nummer 12. Ik moet er volgens mij nu nog 8 inpakken. En dan heb ik ze... Niet omdat dit de 12e doos is. Of ja, nou toevallig eigenlijk wel. Maar ik... Doos 20 is ook al ingepakt. Dus, maar volgens mij moet ik er nu nog 8... Nou... Hartstikke mooi. Over 10 minuten moet ik weer café draaien. Ja, daar heb je nu niks aan, want dat is alleen maar op het moment dat ik opneem. Dus ik ga het snel verder. Wil je het café nou op een andere manier helpen dan door een pakketje te kopen? Via de veiling zien te bemachtigen, zo dan. Ik word net zo blij van duimpjes. Lieve mensen, duimpjes. Zo belangrijk. Zet altijd een duimpje onder de video. Deze mag zelfs ook. Liever niet, maar het mag wel. En ook heel belangrijk, reacties onder de video's. Al is het maar een hartje of een puntje of het maakt niet uit. Maar daar maak je me minstens zo blij mee. Want dat is ook hartstikke belangrijk voor mijn verdienmodel op YouTube. En ja, dat toch. Hè? Ik leef heel karig, heel schraal. Maar ieder duimpje telt mee. Dus lieve mensen, om het café in stand te houden, geef alsjeblieft altijd een duimpje. Ik moet nou weer dit opbergen en wat anders gaan pakken voor het café. En zo gaat het hier de hele dag.
steeds weer de voorbereiding voor de volgende aflevering. Ik zeg, ik zie je graag tijdens een live uitzending. En misschien ben jij wel de gelukkige winnaar van doosje nummer 12. Hey, vergeet de duimpjes niet. Maak er wat moois van. Fijne dag, hè. Tot ziens. Doei.